Geen scalpel, maar een stuk skeerpapier in de hand van deze chirurg. En zo binnen er zo'n 50 medewerkers dit weekend aan de slag om onder andere dit trappenhuis onder handen te nemen. Alle lagen binnen vertegenwoordigen. Dat is van medisch specialisten tot OK-personeel, verpleegkundigen, technische dienst. Eigenlijk leidinggevenden van alle hoeken uit het ziekenhuis zijn mensen nu aan het werken met verven. Is dit nou de moeite waard om de vrije sneur voor op te offeren? Jazeker, ja. We moeten de Sielsberg behouden, met z'n allen. Dus dat doe ik met liefde. Het Liedste ziekenhuis van Nederland kwam de aankomende tijd geregeld negatief in het nieuws. Met sluiting van afdelingen en financiële problemen. De opknapbeurt is bedoeld om daar een punt achter te zetten en als teambuilding. De actie kostte de Sielsberg heel niet. Geen euro, nog geen eurocent. Nee, het is allemaal, wij doen het allemaal vrijwillig op onze vrije dag. En wat ik zeg, de verfmaterialen, afplakmateriaal, alles is gesponsord door ondernemers uit Dokkum. Het is natuurlijk eeuwig zonde dat we er financieel zo slecht voor staan als ziekenhuis. En daarom vinden wij als personeel dat het geld dat er is naar de patiënt moet gaan, naar de directe zorg. En laat ons dit werk dan maar doen. Je hebt net de kosten van je operaties? Nee. Maandag zijn mijn handen wel weer uitgerust. Hè. Komt helemaal goed.